Hier hebben we een machine voor die de haren maakt. En dan zetten we letter de tiendraaier in. Dus een pen erin. Nou, en dan die stok maatje we. En dan zetten we ze in de ander. Monteren ze. Dat wil ik nou maar aan de gang ben. De ruwe is waarom in de volksmolen een traditionele heerharken. Vanwege orendrukte binnen het houtfabriek wie de ruwe een schoft uit de handel. Maar er bleef een soort vraag naar de heerharken. Daarom is uiteindelijk besloten om de harken weer te maaien. De vraag wie er toch wel enorm voor. We worden bijna wekelijks bellen van de ruwe meidje die nog, of kind die nog een meidje. En toen hebben we zijn van de halffabrikaten winnen er nog. En zijn dat begeven er bij mij. Het rijdt wat ik erin zet, als ze klauwen, en jas roeken, en het heer roeken, roeien, dan moet het heer hieronder zitten. Daar het rijdt erin. Anders je het erheen. De Jong is het enigste bedrijf in Nederland die te houden harken maakt en uitlevert. Maar waarom kiezen mensen nog voor de ouderwetse methode? Misschien iets emotioneels misschien. Mensen willen graag iets ambachts in de hand hebben dan in plaats van zo'n dom plastic ding. Maar ze wil graag iets authentieks hebben. Het meisje van de heer Harken wordt al jaren dien terug de familie de Jong. Zij hoop je dan ook dat nog een schoft terug te zetten. Ik ben de 4e generatie en mijn oerpaken is in 1918 is het officieel inschroeving, maar waarschijnlijk misschien ook wel eerder in die begang met houten pompen. En uiteindelijk de ruw en erbij kwam. En zij dat terug zetten in seriematig. En uiteindelijk ben we een producent van tuingereedschap waar dit ook onder valt.